Eindelijk kan ik als Christus zijn. Voor allen die hij heeft hij ook voorbestemd om gelijkvormig te worden aan het beeld van zijn Zoon, zodat hij, zijn Zoon, de eerstgeborene onder vele broeders zou kunnen zijn. Romeinen 8 vers 29. Shalom, geliefde vrienden van de Heer Jezus Christus. De lezing van vandaag, om zoals Christus te worden, is een levensproces nodig. Het proces gaat meestal van slecht naar goed. Het allerbelangrijkste is dat we onze identiteit en doel in het leven steeds meer zullen vinden in Gods plan. En we doorlopen dit proces door te luisteren naar en te volharden in het woord, aandacht te schenken aan het leven van Jezus op aarde zoals vastgelegd in de evangeliën, een nauwe relatie met hem aan te gaan om de volheid van zijn geest te vragen en zijn bediening in de juiste vorm uit te voeren, de wereld. Prijs God, zijn gelijkenis is een geschenk. Het is de kracht van de Heilige Geest die ervoor zorgt dat elke stap wordt verwerkt. De Heilige Geest troost ons door als Christus te worden, niet onze inspanningen, maar zijn genade voor ons die in Christus geloven. Ik nodig de heer Christian Suharto van Internet Solution, Insel, uit om de prachtige familie van die tijd, Kiesje, Baterakatsi te vergezellen om de volgende lof over te brengen, Panglipuran Wonte. ING Heer Jezus. Panglipuran Wonten Enda. Gusti Paring Ayem. En Paring verloren. Panglipuran Wonten Enda. Ik heb ooit een beroemd figuur horen zeggen, ik hou van Christus, maar ik hou niet van de volgelingen van Christus. Ze lijken zo op Christus. Waarom? Omdat we steeds meer ontmoedigd raken en zelfs excuses maken dat het waar is dat we gefaald hebben in onze pogingen om Christus na te volgen. Ons gebrek aan oprechtheid in het volgen van Jezus zorgt ervoor dat we niet op Christus lijken. Zelfs als het onmogelijk is, laten we het proberen met de kracht van de Heilige Geest en de resultaten aan onze Hemelse Vader overlaten. De focus van ons doel is alleen de vernieuwing van het leven totdat we meer op Christus gaan lijken, zoals vermeld in de lezing van vandaag. Helaas denken de meesten van ons verkeerd door te denken dat we het op eigen kracht moeten doen. Nee, de Bijbel benadrukt dat we alleen vernieuwing kunnen ervaren als we vertrouwen op de kracht van Gods genade. Het proces is inderdaad moeilijk, maar dat betekent niet dat we het zomaar opgeven voordat we gaan concurreren. Wij strijden niet alleen. De Heilige Geest is onze ware vriend. Amen. De inspiratie van vandaag, christelijk worden is geen eenmalige gebeurtenis, maar een geloofsreis van dag tot dag.